Landbouwgrond wordt vakantiepark. Een ontwikkeling die niet iedereen in de koude kleren gaat zitten. Het laatste halve jaar eigenlijk, toen heb ik toch best wel veel moeite mee gehad voor mezelf. En verder in het Zeeuwse nieuws. Maatregelen tegen fietsaccubranden. En op zoek naar een wolf. Goedenavond. Al 5 generaties boert de familie Dieleman bij Kamperland. Maar in de toekomst zullen ze dat moeten doen op minder grond en onder toeziend oog van vakantiegangers van Roompot. Het Bies Resort mag namelijk uitbreiden op de grond die Dieleman nu nog pacht. Een bittere pil voor een boerenfamilie. Hier komt de scheiding. Dat wordt van de Roompot en dat zou dan bij ons bedrijf weer blijven. Tot hier komen de vaste staakcaravans naast ons. Vanuit zijn keukenraam kijkt boer Peter Dieleman straks dus niet alleen meer op zijn akkers, maar ook op vakantiegangers. Ze komen hier heel kort bij de woning. Tot op 60, 70 meter uit de woning komen straks de recreatiewoningen en caravans. Dus ja, dat komt toch kort bij. Zo zien de akkers van Dieleman er nu nog uit. Als Roompot straks gaat uitbreiden, is dit stuk land daarvoor nodig. Er was veel protest tegen de uitbreiding van het park met 21 hectare. Nu moet Dieleman toch een groot deel van de door hem gepachte grond inleveren. Een uitdaging. En eigenlijk had ik het ook liever niet gehad. Maar ja, de situatie is zo, dus die kun je toch niet meer tegenhouden. Daar kun je je eigen tegen verzetten. Maar dat gaat allemaal niet helpen, omdat het toch grote organisaties zijn. En de gemeente had het al uitgebroed. Inmiddels heeft Dieleman zich neergelegd bij het besluit. Hij krijgt in ruil voor zijn 18 hectare gepachte grond nu 8 hectare grond terug in eigendom. Het afgelopen jaar is hem niet in de koude kleren gaan zitten. Dat heeft best wel eens slapeloze nachten gekost. Ja? Ja, dat is zeker wel. In het begin nog niet zo, maar het laatste halve jaar eigenlijk, toen heb ik toch best wel veel moeite mee gehad voor mezelf. En als u terugkijkt op alles wat er nu gebeurd is, hoe kijkt u daarop terug? Ja, hoe kijk je daarop terug? Een beetje sceptisch. Hoe het allemaal gelopen is. Het is allemaal een beetje in een korte tijd geforceerd doorgedrukt. De verwachting is nog wel dat er bezwaren tegen het besluit van de gemeente Noord-Beveland worden ingediend. Dus er bestaat nog een kleine kans dat de plannen van Roompot niet doorgaan. Voor de familie Dieleman is dat afwachten. Weinig Zeeuwen vragen subsidie aan om hun huis te isoleren. Dat blijkt uit cijfers van de vergelijkingswebsite Independer. Zeeland zit bijna 33% onder het landelijk gemiddelde. En ook binnen Zeeland zijn grote verschillen. In Borselen wordt veel geïsoleerd, in Vlissingen heel weinig. Het kan in veel dorpen voor commotie gaan zorgen. Het openbaar maken van het oorlogsarchief van de zogenoemde foute Nederlanders. Je merkt dat met name in dorpsgemeenschappen of in kleinere gemeenschappen er een heel erg lang geheugen is. En dat mogelijk mensen veel meer last kunnen hebben van openbaarheid van deze archieven. In januari worden de processtukken openbaar gemaakt van meer dan 400.000 personen die kort na de oorlog verdacht werden van collaboratie met de Duitse bezetter. Daar zijn veel vragen over. Er waren vragen naar, maar dit betekent wel wat voor mij. Want mijn familie heeft in het verleden keuzes gemaakt om aan te sluiten bij, ofwel NSB ofwel andere soorten. En dat doet wat met mij en met mijn familie. En dat betekent dat er nog heel veel emotie gaat komen. Gravelrijden dan, dat wordt steeds populairder. Internationaal, maar zeker ook in Zeeland. Er worden speciale routes voor uitgestippeld, fietsen voor gekocht en toertochten gereden. Het blijkt een hype te zijn, ja. Want je ziet overal gravelfietsen verschijnen. Dus het is op het moment al een hype aan het worden. Het is een stuk zwaarder.
Je moet ook behoorlijk geconcentreerd rijden. Dus, en je focus houden, want in de bochtjes kunnen alles uitglijden. Bij het gravelfietsen kan niet de vergelijking worden gemaakt met graveltennis. Er wordt namelijk niet over gemalen baksteen gekoerst. Jack van Stel, organisator van de jaarlijkse Yo Off The Road graveltocht, legt uit wat het wel inhoudt. Lekker onverhard over boerenwegen heen, slik en sloeber. Zoveel mogelijk grindwegen, overal een beetje uitzoeken. Maar niet echt door het bos, maar wel grindwegen, oude karrensporen. Dat is gravelen. En ligt dat er genoeg in Zeeland? Ja, heel veel. We hebben best veel gevonden. En er gaat er ook regelmatig heen met een luchtballon vliegen boven de provincie om weggetjes op te zoeken. En dat is het mooie ervan. Heb je er nou een hele aparte fiets voor nodig? Ja, er is wel wat anders aan. De banden zijn breder, dus heb je ook verschillende diameters. Het stuur is wat anders, je kan er wat meer op liggen. Een paar dingen zijn anders, maar grotendeels is het een stuk hetzelfde. Toertochten zijn populair. Aan de rit van zaterdag deden zo'n 300 liefhebbers mee. De inmiddels 87-jarige Jo de Roo, oud-topwielrenner en naamgever van het evenement, genoot ervan. Het is geweldig hè, dat het allemaal zo evolueert, want een paar jaar terug hoorde je daar nog niet over. Dus en een geweldige opkomst. Hè. Kunt u het verklaren? Wat is nou het bijzondere aan gravelfietsen? Dat is moeilijk. De natuur. Mensen, de fietsers, ja goed, over de mooie wegen, dat is natuurlijk al lang zo. En in de natuur is het natuurlijk veel mooier. Bij het gravelrijden draait het dus niet om snelheid. Hardlopen over een onverharde ondergrond is al lange tijd populair. Denk maar aan de kustmarathon. Bij het fietsen begint dat ook steeds meer te komen. Leuke paadjes, dijkjes. Ja, we hebben eigenlijk al van alles gehad. Mooi langs het water. Gewoon lekker genieten, maar ook afzien. Ja? In welk opzicht? Nou, ik ben met 2 sterke mannen, mijn eigen man en een collega en vriend van hem. Dus dan moet je wel lekker aanpoten om het bij te houden, maar het gaat goed. Is er een voldoende parcours? Ja, absoluut. Alleen er mag wel wat meer bij. Er mag wat meer verspreid misschien. Over de eilanden. Heb je al vaak aan tochten meegedaan? Niet zo heel veel. Een paar van mijn maats wel. Maar ja, er is heel veel in Zeeland. Alleen je moet het ontdekken. En ook met de spreiding in Zeeland lijkt het wel goed te komen. In Zeeuws-Vlaanderen zijn er sinds kort 3 nieuwe gravelroutes bijgekomen, van allemaal rond de 100 kilometer. De gemeente Borselen wil de Rooms-Katholieke Sint-Willibrorduskerk in ' s-Heerenhoek niet kopen. Het bisdom Breda, dat eigenaar is van het gebouw, wil de kerk van de hand doen omdat het niet langer wordt gebruikt. De gemeente zou niet weten wat ze met het pand aan moeten, maar ze willen wel meedenken over een nieuwe bestemming. Middelbare scholen maken zich zorgen over de brandveiligheid. Nu steeds meer leerlingen op de elektrische fiets naar school komen. Want je accu te lang aan de lader laten zitten, dat kan gevaarlijk zijn. Het Zwin College in Oostburg heeft daarom speciale laadlokkers besteld. Daarin kunnen de leerlingen hun device, hun accu opladen achter een gesloten deurtje, waardoor bij brand of wat dan ook de veiligheid gewaarborgd is. Scholen elders in het land verbieden het opladen van fietsaccu's, maar dat is voor het Zwin College geen optie. Wij zijn de enige school in deze hoek en dat betekent dat sommige leerlingen echt een uur aan het fietsen zijn. En ja, daarvoor vinden wij het toch belangrijk dat zij goed op en neer kunnen en dus eventueel wanneer nodig hier de batterij kunnen opladen. En toch, het Goese Lyceum pakt het anders aan. Vanaf volgende week maandag, dus na de herfstvakantie, mogen de leerlingen van de locatie Bergweg hun fietsaccu op school niet meer opladen vanwege dus dat brandgevaar. Er is een wolf gesignaleerd. Die melding kwam afgelopen weekend van een natuurcamping bij Veren. Maar was het wel echt een wolf? Verslaggever Mark van Dam ging op onderzoek uit. Een moeder die met haar kinderen op deze camping staat, die heeft bij de politie gemeld dat ze gisteren, zondagochtend, een wolf heeft gezien. Ja, goh, zou het? Ik weet het niet. Was het een wolf? Was het misschien een grote hond? Kunnen mensen het verschil zien? Mevrouw schrok in ieder geval flink. Dus als het een hond is geweest, was het een grote. Want wolven zijn over het algemeen groter dan de gemiddelde hond. Er is iemand die zegt een waarneming te hebben gedaan op het terrein van Staatsbosbeheer. Het zou gaan om een wolf. Zelf hebben wij geen waarnemingen die dit bevestigen op dit moment.
Ook voor mensen in de omgeving kan het best spannend zijn. We spraken net de eigenaar van een paar jonge veulens en die heeft hij net achter deze dijk op het land gezet. Ja, die vroeg zich ook af, moet ik ze daar nou weghalen? Lopen ze gevaar of niet? Ja, het is hier echt heel donker. Er is totaal geen verlichting 's nachts. Dus je moet echt, je ziet echt niet waar je loopt of wat er uit de bosjes zou komen bijvoorbeeld. Nee. Stel je moet naar de wc of zo, gaat u dan de tent nog uit? Of? Ik heb geen idee wanneer een wolf actief is. Maar ik denk dat ik wel eventjes misschien nadenk of ik een emmertje neer ga zetten. We zijn wel aan het kijken bij collega's elders in het land waar ze meer ervaring hebben van goh, hoe doe je dat op een camping. Maar van eventuele aanvullende maatregelen is op dit moment nog geen sprake. En mocht er nou wel een wolf zijn, dan is het ook eerder voor de provincie. Zo'n wolf houdt zich namelijk ook niet aan de grenzen van de natuurgebieden van Staatsbosbeheer. Zoals gezegd, ze zijn heel mobiel, dus ze lopen. Nou, het was een grijze toestand vandaag met vaak regen of motregen. Soms was het wel even droog hoor, maar meer dan dat was het ook niet. Morgen dan zijn er wel mooie zonnige perioden. Vrijwel overal droog is het. Later een enkele bui vanaf zee mogelijk. En ook de dagen daarna is het overwegend droog weer in de provincie. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste Zeeuwse nieuws vind je natuurlijk altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een heel fijne maandagavond.